Ik ben Ina, de huisseksuoloog van Flair en ik beantwoord al jullie prangende seksvragen. Niet elke man vindt hetzelfde fijn en ook niet elke man vindt het fijn om afgetrokken te worden. Lig jij toch in bed met iemand die dit leuk vindt, dan heb ik alvast enkele tips. Best kies je voor glijmiddel op waterbasis of je kan ook het voorvocht van de penis gebruiken. Je kan kiezen voor de O-techniek en dit kan je in twee richtingen doen. Velen doen dit op deze manier, maar het kan ook omgekeerd. Je kan ook draaiende bewegingen maken of twee handen gebruiken. Door bijvoorbeeld te melken of de handen rond de penis te verlichten. Naast de handbewegingen kan je ook het orgasme uitstellen. Deze techniek heet edgen. Wanneer een orgasme nadert, stop je even met aftrekken en nadien doe je weer verder. Schenk aandacht aan de gevoelige plekjes, zoals de eikel en het toompje. Het toompje is het riempje dat de vooruit met de eikel verbindt. Let er wel op dat je niet te snel naar beneden trekt, want dit kan pijn. Schenk naast de penis ook aandacht aan andere gevoelige zones, zoals de ballen, de binnenkant van de dijen of de buik. Zorg voor variatie qua snelheid en druk. Let er wel op dat je niet te veel afwisselt. Wanneer je merkt dat je partner aan het genieten is, ben je waarschijnlijk goed bezig. Let op zijn reacties, vraag wat hij fijn vindt, laat hem het voordoen of vraag dat hij je helpt door bijvoorbeeld jouw handen te begeleiden. Flair, flair.